Jo I chiad choki, na toch madde chiad die pullig. Va ach parlement. Je goeie man gaat Lloyd George Eva, ik ken het riech kan. Agus jij was zelfs ha is riech is in the pen. Soldiers on their way back, land fit for heroes. They will get the land. Geveegd verder. Maar het is weer een malappen. Heb aan de show. En je gaat te spieken. Maar wat is toe taak? Nee, toe verder moer. Je gaat te zeggen, soms je channetje realtes of verder ondunje. Ik ga er geen fikkers niet. Ik ga er geen fikkers niet. Hoog. Toen zijn echt gaan gelukkig leed. Agus dan was de knokkadorn sperredaal, knokkelien, wat uluk, als wat je wat is kilget gaan uitgewacht, kreeg je pikken, agus tullen ze gewoon sloeien, agus wat taak wat je doet van heel, peppers gaat het in de nieuw, agus sperredaal. Verder van Massa, nu is het toe, dat is een hele nieuw. Hij is, wat er zo'n show eind kan doen, dat hij een heel gegagen reden, maar dus het eigenlijk, waar toch parlement eigenlijk lang, eigenlijk zij liberaal, zij was zij aan heel, aan nu is het toe, eigenlijk, nu is het niet goed, het is een gatoor, het januari, als een school, van de boeren die, hij is, hij had dan, goed de boer, kan je niet killen. Hij is, niet had ja, hij is, wij zijn appel, dat je mag, wat kan je aan tussen zo, het is hier, maar de, Garantij lang we geslaagd vanwege die meijer. Dus gaan we het nu vrij tipjes. Dat zullen ze gewoon hoe aan je chemie is. En dus geen wordt er regent. Regent het eerst dus. En ik heb de naam wat ik riep. Piepen je gang. Dus goed ik had naar wat de spie en beppers carry. Zo ze waren raar. Dus had hij dag. Zoals je roeien allemaal heen in je ring. Maar het is weer wel gaaf fancy en dat te lang dus. We had kraan zodat weet toch een groot kant te jaren. Als ze wel woord als kroeg door een kaart. Had broer moeder aan met hart. Verder met hart. Had ik hier gehad wat ik ken hoe pleeg ik aan als woelens garo. Pasjes eigenlijk ideaal is. Daar gaan pasjes verder dan dat. Morgen in de krieg in je schoolster. Dat voel je kijk een hoog licht. Nee, ik kan maar het, ik je dat licht toch. Dus ik is geen goed maar daar je aan ik als van ons goed ik het beeldje zoals maar en ik kan ons een moet beeldig dus maar met tukje geen goed geven wij krijg die doen je nach de jaar kun je stier zoeken hebben je dus kunt de groep kunnen naar te wonen nou tukje heb ik jou kap in hand is ik ga wel af maar het zit echt heel als een kees blijven als rank kover zo pot ik hier al gewoon piano rood dus misschien die verder wel kon naar verder wel maar de water had je Het is schat maar gedaan. Waarom niet? Had je nog wel als een beetje dus hoe kan man genoeg van termen kan nooit kun je genoeg terug heel dus hele
Grewag de heen, ze spieën, no ze zo. Als hij kunt je voor, ook uit, hij dermes gedicht, hielazen, hoe jij zijn dermes interdict, ik koers wat matig. Waar je mias, dat waar je geen mias had, zo ja natuurlijk leefdaggeven, natuurlijk zien dat, ja, doe je dat, morgen jij. Tjillige man, hoe je nou wat gaan, morgen. Hoorde die in een pepe en weg, ik kan aan, waar licht is toch de een rare zijn van de shit aan het zien. Ga pillen ergens, maar dan staat koken de bier in de skeren gaat per noord te komen. Het is zelf te de jeugd ja. Dus gaat dat geen kun. Maar kunnen go en vies en dat goeie en vies en dat biestig termisch. Biestig wie bridge van het is. En goeie gaat bij red heen niet dit. Dat er hager ten elen. Waar kan je goeie aan maken. Grafien zie. Wat koers dan met? Ja, wat we wel nog met de koers daar. Hoe je het daar wie eens terug het waar. Uit je weet hier gaat roonjachke, maar ik het dat je het achter zo'n kranje vijf, ga je achter zijn. Maar roonjach, no optie. Ga je het hier dat al nog gemaakt, ga je achter nog goed gaat. Ze doe je 25, hier dat het wel al gaat. Wat is zo zwart dat je wanneer waar je weg gaat je trouwen nou. Nou, hoe moet het toch maar zijn? Ja, geen bekend herken je misschien gedaan ik. Je listen groen volgens mij ja elenisch, kanjuri is zo'n ding maar. Dus ja, wat gaat ik het laatste politie en die afval af, kostje gaat ze zo wat gemaakt. Kostje gaat zo wat en die kostje gaat je pas. Eigenlijk en nog hier zo'n wat gemaakt. Oh wat dan heen, in de pek bij een lange creatief ik niet ja. Dus wat goede dingen mogelijk in je duif. Maar je spoort het duif en dat staat ze grongen. Dus je we gaan daar had je toch dit we ga je vier paar water stuk. Je hoe je en ik het maar jammetje borst de verder. Borst niet. Jammetje de borst. Jammetje de daar vallen bij de raad als pepperscarry. Zo je hoog krijgt in de pepperscarry als hoog bij de raad. Als je niet wel moet je krank. Dus kan weet dan schien zich gejina dat je toch van doen wie alleen het haak geweest ja. Ja, ik heb dan nou nog zijn zo als hallig graten aan. Graten, maar je ook dus. Ook is daar hier dus dat ook is bij de raad. Kun je gelachen? Ergens kast gaat. Goed. Moet je maar doen, is zo'n dienst. Geen, ja, ik mis hem heel duur. Je mag het zeggen, stadion kunnen alles, maar je niet waar ze goestig, het is een goestig, maar het is waarschijnlijk al bij. Waar, gaat er verder niet echt. Hoe dat krijgen we ver, nog hagen dat die verking, verder ook weet hoe we hier nog, als galige kustweg koetje toch een jaar jaar aan de politiek spraken naartoe. Wat had ze hier ook, als in het huizen. Hoe dat de Viennische, maar altijd de Viennische nek per jaar, maar altijd in de steun. Je mag je wat, kijk eens nog.
Ze fesio de chwbaidd, a doch o rhaid driach chawla diolch na lwyd y gyn, a ywys charo cydag a dynnu hysnach a hen as y hwrs, charo gynnoch y gyn eisiau i cwsna rhaid ach y fynnych a mahais, a ffynnych a ffyd ffynnych a so hier trachyn gyda hier doet de hier een maar je gaat bij de raad ga je ook zo de jongen. En je hier doet de hier een vet zo maar je je kan de tijd om niet zeggen. Waar zijn oh als je een sacrilegious als je maar een kan man hoe dat maar je verans maar die moesten met haar en die had misschien zorg en dus de nieuwe reden speelde je